De accu is leeg. Wat duur genoeg dan? Yeah! En nu die dat niet snappen, die begrepen het niet. Wim Vrijns, de Willyboard Verkwijn van Pakstad. Wat? Smullen met Wim. Ja, beste kijkers van Smullen met Wim. We zijn weer onderweg en we gaan toch eens even kijken. En nou met de grote man die het allemaal gerealiseerd heeft. De man die het allemaal getekend heeft. De man die het allemaal ontworpen heeft. Michel Huisman, die staat hier bij me. Michel. Leuk dat je ons wil ontvangen. Geweldig, leuk dat jullie komen kijken. En, fantastisch. Ja, nee, maar potverdorie, ik moet zeggen, het maakt op mij... Ik ben zelf ook een criticaster geweest in het begin, maar het maakt op mij een geweldige indruk. Ik vind het grandioos. Fantastisch, leuk dat je dat vindt en dat je dat zegt. Ik vind een beetje... Ik ben hier opgegroeid met een oude station en met dat pleintje hier en met de LTM en het Vergende Loos zat daar nog en zo. Ik ook, allemaal. Ja. Maar zijn we in dezelfde lichting volgens mij. Nee, maar ik bedoel, ik zie dat daar toch een beetje in terug door de stijl wat je voor gekozen hebt. Ja. Hoe noem je deze stijl? Oei. Meteen een gemene vraag. Luisteraars. Dat is nog een lastige. Het is eigenlijk een fusie van allemaal dingen die er niet meer zijn, maar die we wel hadden. Zoals je die korfboog ziet daar, dat hadden al die boerderijen hier en eigenlijk nog. Hè, als je daar binnendoor naar Maastricht rijdt, dan zie je er tientallen van die. En je ziet aan de kozijnen, dat is waar de mijnen zich van bedienen. Die stalen kozijnen, hè, dat zat overal in. Maar je ziet ook iets van Peuts erin terug. Je ziet iets van het oude mijnverleden, een beetje. Het is eigenlijk van alles wat. Ja. Maar... ja, het heeft niet echt een naam. Waar heb je nou eigenlijk voor ontworpen? Woonfunctie, kantoorfunctie? Het is alles door elkaar. De bedoeling is dat de stad zoals die is, gewoon voortgezet wordt die kant op. En dan heb je eigenlijk een paar manieren. Je kan hier recht omhoog. Je kan daar door de galerij. Als je recht omhoog gaat, ga je door een park. En als je dan, dat is best... Hier komt helemaal park. Dit wordt vanaf hier, dat hele stuk wordt park. Echt vanaf daar tot daar. Je ziet hier die... deze acacia's die gaan zo de hoek om helemaal, want in het najaar worden de andere erbij gezet. Hier tussenin komen hekken uit Frankrijk, die zijn meer dan 100 jaar oud. Die hebben we gekocht ergens midden in Frankrijk. Die worden nu op maat gemaakt en om komt op iedere kolom een kromstaf, een lantaarn met zo'n kromming eraan. Ja, en daar hangt dan aan de andere kant ook hangt. Die komen dan hier en dat gaat ook zo naar boven. En dan heb je eigenlijk verschillende wegen best veel om boven te komen. Je kan hier rechtdoor de berg op. Dat is voor de mensen met de jonge benen of die haast hebben of die voor het ons. Leuk vinden. Voor ons. Je kan, als je moeilijk ter been bent of met een rolstoel, dan kun je helemaal door dat parkje heen. Dan is de route langer, maar je kan ook een lift pakken daarachter. Kom je op dezelfde plek uit en je kunt overal komen met een rolstoel. Je kan een trap nemen, je kan een roltrap nemen. Ook roltrap. En helemaal daarachteraan, bijvoorbeeld bij de Oranje-Nassaustraat, is ook een trapje waar je schuin zo in het park in kan prikken. En daar is ook een soort sneltrap die ik de hazentrap noem. En wat voor functie krijgt het nou voor een beetje rust te geven hier? Of wat, luister eens, of wat dit hier heet Parkstad. Dat is niet alleen maar Duits voor een plaats waar je parkeren kan. He, er komen nu echt groene elementen aan de kop van de stad, van de Seroliastraat. Als je binnenkomt, heb je het gevoel van, wauw. Nou, zal ik je boven eens laten zien hoe dat eruit ziet, want dat hebben ze vast nog niet gezien. Kijker. Nou, kom, dan gaan we eens kijken. Ja. Pakken we dus de slowway of de highway? Laten we eerst de slowway pakken. Okay. Want kijk, die highway die spreekt eigenlijk voor zich. Je ziet recht voor je neus het station. Je loopt eigenlijk vanaf de Serol zo het station in. Ja. Er zijn ook oplossingen om met de auto daar te komen. Kun je tot voor de deur komen. Je kan met de bus bij daar heel dichtbij. En het is allemaal super veilig. Ik ga het je laten zien. Ja. Het zijn parkbanken uit Engeland. Dat is hout dat eigenlijk gewoon zo kan blijven. Als je kijkt naar de trappen hier. Die zijn gemaakt van Naamse steen. Dat is gefreind. Gefreind. En geboussardeerd. Dit heet freinen. En bouchardieren. Dit is freinen hier, die voorkant, en dat is bouchardieren. Ook voor anti-slip. Anti-slip, inderdaad, zo zou je het kunnen zeggen. Michel, wat gaat dit hier voor functie krijgen? Het zijn eigenlijk twee restaurants die daarin komen. Wel onder dezelfde eigenaar, als ik het goed weet, Argentijns en sushi. Sushi. En dan de Royal, wat speelt die dan voor een rol erin? De Royal staat er eigenlijk prachtig in. Die heeft nog nooit zo mooi ingebed in de stad gestaan. Heb je met je plannen dus rekening met de Royal gehad? Ja, natuurlijk. Het is een prachtig gebouw. En ik denk dat als dit klaar is, dat de waarde van de Royal, net als van andere panden die er omheen staan,
enorm omhoog schiet. Kijk, vroeger, daar heb ik het over een paar jaar geleden, als je naar de Royal wilde, je kon 's avonds niet eens je auto kwijt. Top. Dus je moest de halve stad doorlopen om naar een film te gaan en daarna was er niets. Nu is hier een omgeving met restaurantjes, terrassen, een park. Ja. Die bioscoop die kon niet beter staan dan in deze omgeving. Dus dit restaurant kreeg ook zijn eigen terras? Ja, en er zijn er verschillende. Moet je kijken wat daar je mooi komt, zit. Daar komt een terras, aan die kant komen een paar terrassen. De bedoeling is, en dat zal je dadelijk ook zien als we daar boven staan, je komt heerlijk binnen en je denkt, wauw, hier brandt de lamp. Ja. Daar ben ik van overtuigd. En dat ga je in de rest van de stad merken. Mensen zullen met betere stemming erin komen en langer blijven. Dit is voor mensen die met een rolstoel. Ja, of met een kinderwagen of wat je wil. Ja, kijk, er is een lift, hè. Je kan, en er zijn roltrappen, dus het is allemaal geregeld. Maar ik kan me voorstellen, het is mooi weer en je hebt geen zin om in de lift te gaan. Dan moet er een mogelijkheid zijn om ook boven te komen. Ja, maar ik denk dat dit ook maar heel rustgevend is. Dit loop je voor je plezier, echt waar. Je hebt ook iets met sterrenbeelden gedaan. Ja, in totaal komen er straks 89 sterrenbeelden. Je moet er naar zoeken, je zal ze niet altijd zien. Ik had er net een, die chameleon, zijn we langs gelopen met een vlieg. En hier ben je eigenlijk op het nieuwe stationsplein. En wat je daar ziet is de stationsingang tussen die twee poorten in. En alles daarboven is hotel. Het is een hotel met 160 kamers. En hier loop je eigenlijk zo naar het spoorbed. Je kan het nu niet zien omdat het allemaal donker is, want er staat nu een schutting voor, anders dan dondert iedereen naar beneden. Ja. Maar over een paar weken, eind mei, komen ze hier die serre neerzetten en dat wordt een lust voor het oog. Het is een soort... En wat komt hier? Hier in het midden, dus hier komt zo'n een loper van dit oude spul en in het midden komt een vlak van okerkleurig materiaal dat sterk doet denken aan wat ook op Maanplein ligt, maar wat harder moet zijn omdat hier af en toe een geldwagen moet rijden. Ja. Die zou dat stuk rijden. Wat gaat hier? Is dat ook een ruimte voor een winkel? Of hier komt bijvoorbeeld een kantoor en verder is hier over het algemeen, ik geloof er komt een bakker, er komt wat horeca. En van die kleine dingetjes die je eten kan als je op weg naar de trein gaat. En aan die kant komt de hele formule die vroeger ook in het station zat. Dus echt gewoon dat alle stationslocaties. Ik begrijp dus de stationsrestauratie zou ook weer terugkeren. Zit aan die kant, ja. Ze hebben het plan om hier een huiskamer te maken waar je kan chillen en je telefoon opladen en wat je kunt internetten en een broodje eten of een kopje koffie. Dit zijn ook woningen dit hier? Dat zijn woningen. Dus waar je naar kijkt, die mensen hebben daar het raam open staan. Dat is hun wintertuin. Dat kan helemaal open. Oh. En dan hebben die eigenlijk die hebben met hun meubilair zitten ze ineens in de volle zon. Dat is heel erg mooi. Het zijn grote appartementen die eigenlijk helemaal die driehoek beslaan waar ze in zitten. Hebben aan meerdere kanten een balkon. Alleen er is er maar één die dit gekke lange balkon erbij heeft. Dan heb ik het verhaal gehoord. Je had je 3 maanden opgesloten. Het zou kunnen, ja, echt opgesloten. Het is, ik mocht naar buiten hoor, maar, nee, maar je bent, komt er dan niet van. Je bent echt aan de slag gegaan. Ja, zeker. Want jij komt er eigenlijk uit een hele andere wereld kom je eigenlijk. Hè? Want Jan Ouders die hadden een juwelierszaak. Ja, hè? Van nature was ik edelsmid. Ik heb een poos op de academie gezeten in Maastricht, een beeldhouwkunst gedaan. Niet zo lang volgehouden en eigenlijk van daaruit. Kijk, ik denk dat als je één ding goed kan op het gebied van tektonica, dus met plaat en draad denken dan kun je meer dingen. Tot 150 jaar geleden was de opleiding van ingenieur en kunstenaar nog dezelfde. Die zijn uit elkaar gegroeid. Ja. Die zijn uit elkaar gegroeid. Hè. Ze hebben eigenlijk één kant hebben gezegd, ja, dat is de kant van, hoe zal ik het zeggen, de alpha kant en de beta kant. En nu zeggen we tegen een kind van 13, wat wordt het? Ga je tekenen of word je wetenschapper? Ja. En het is net alsof die elkaar daarna niet meer ontmoeten. Ik vind het leuk dat ik in de gelegenheid gesteld ben om dat nog eens een keer bij elkaar te brengen. En waar ik van bouwkunde te weinig weet, wordt dat gedaan door ingenieurs en door constructeurs. Je zoekt de goede mensen rondom je. Dat is gebeurd. En maar ik denk zoals die kozijnen en het detail, dat zou je toch allemaal voorgesteld hebben? Ik heb het allemaal getekend zoals ik het wilde dat het eindbeeld zou zijn. En vervolgens de indeling daar bemoei je niet mee. Hè? Hier en daar wel, maar in het allergrootste gedeelte niet. Dat mogen ze naar eigen... Ja, natuurlijk. Ja, ja. Heb je ook nog een veto dat je zegt van, ik vind dat niet mooi, ik wil dat niet? Aan de buitenkant wel. Zoals het heet, supervisie, dat heb ik. En dat zal doorgaan tot alles af is, ook de openbare ruimte. Dat ontwerp ik dan wel in samenspraak met de mensen die daar nog veel meer, echt veel meer van weten. Want de aanleg van planten is iets, daar moet je veel kennis voor hebben. Ja. Maar je kan wel uit het scala dat er is iets kiezen waarvan je denkt dat past bij het geheel. En dat mag ik dan doen. Als ik dat busstation zie, dan is het ook prachtig. Ja. En dat was ook een hele uitdaging. Ja. Als je kijkt, het zal je niet meteen opvallen, maar één gedeelte staat in de volle grond. Een hele rij van die...
blauwe regen. En aan de andere kant lijkt hij uit de stoep te komen. Hij komt ook uit de stoep, maar daaronder zit een bassin. En daar is een heleboel geld en energie en kennis vooral ingestoken om te zorgen dat ze precies even hoog groeien. Hey, en wanneer denk je dat het allemaal in kannen en kruiken is? Dat het helemaal gereden is? Nou, in augustus moet iedereen dit station kunnen gebruiken. Als ik het goed weet, ergens begin... Nou augustus? Ja, nu augustus. 2019? Ja, en ik denk dat ik verwacht dat we in het voorjaar volgend jaar alles af hebben. En de bedoeling is dat we in de zomer van volgend jaar een week lang feest vieren. Want dan hebben we ook wat te vieren. Deze lamp heb ik ook ontworpen. En, zelf? Ja, en als je kijkt naar deze, dan mag je zwaaien naar de camera. Want in die bol zit een camera. Aha. Dus, daar moet je ook nog rekening mee houden. Ja, en ik vond dat zo lukraak ophangen van camera's vind ik niet mooi. En hier heb ik ze dus geïntegreerd in een lamp die ik zelf heb ontworpen en die iemand heeft gemaakt in een serie. We moeten nog 43 bomen planten, dus hier komt een hele zoom van platanen. Ongeveer het soort wat op het Vrijthof staat, een maatje kleiner, want er is een grens aan wat je planten kan. Maar het grootste wat we ons kunnen veroorloven en wat verstandig is. En dan in het midden een driehoekig plein, ook met wat terrasjes erop, mooie banken, hagen, gaat er heel mooi uitzien. Eigenlijk dat hele beeld van het verkeer, het is niet weg, want achter die haag, daar kun je iemand met een taxi halen en brengen. Ja. Je kan ook kiss and ride, je kan iemand afzetten en die staat zo aan de neus van de roltrap, dus die is zo bij het station. Leeuw is nogal een sterrenbeeld, hè? Dat kent iedereen wel, maar er zijn ook sterrenbeelden die niemand kent, zoals de Indiaan of de Vlieg. Of het altaar of de winkelhaak, daar heb je nooit van gehoord. Maar is ook een sterrenbeeld. En, Komt die dan uit de Chinese sterrenbeelden? Nee, die zit er niet bij. Je moet je voorstellen, er was een tijd, daar hadden we geen mobiele telefoon, geen radar, geen kaarten. Gelukkig. Had je eigenlijk... Ga door. Maar toen had je ook scheurbuik en melaatsheid en zo. Tandartsen die met een... Maar goed. Waar wij eigenlijk begonnen zijn de wereld in kaart te brengen, is bij de sterren. Die hebben ons altijd de weg gewezen. En een deel daarvan, de dierenriem, gebruiken wij om een astrologische duiding te geven aan de betekenis van het moment waarop we geboren zijn. De leeuw is er zo een. En als je goed kijkt, je ziet hier een bronzen pijpje in zijn bek. Straks komt hier komt een bankje te staan met een arduinen bak, oude bak. En als je hier gaat zitten, alleen als je hier gaat zitten, komt er water uit, anders niet. Ja. Drinkwater. Drinkwater. En dus als je naar het station loopt, kom je altijd langs een marktje hier. Hier elke dus. Dag. Ja, dus in die gaten hier. En er zitten ook palen bij en er zit doek bij. En hier kan ik, dit kan ik afklappen, hier kan ik een stopcontact insteken, kan ik hier gaan zitten. En dan kan ik hier mijn spullen verkopen. Je moet wel een vaanvergunning aanvragen. Nee, dat is geregeld. Je gaat gewoon hier zitten, je betaalt iemand een paar euro. Ik denk dat het 6 euro voor een ochtend is of een tientje voor een dag. Moet niet te veel zijn. En dan zet je je spullen hier neer en je verkoopt het. Dat geeft wel traffic. Dat geeft wel. Zeker weten. Kijk, als je geen water door je stad hebt lopen, dan moet je zorgen voor andere traffic, zoals jij het noemt. Ja. Er moet een stroom zijn. En een van die stromen is handel, bijvoorbeeld. Ja. En het leukste is dingen die je niet zo kan bestellen. Iets waar je langs loopt en je denkt, hé, dat verrast me nu. Ja, ja.